Hatsa, daar zijn we jongens, gezellig, leuk dat jullie er zijn. Hey, vandaag een korte, kerstige stream. Nou ja, de kerst moet je er zelf maar bij bedenken. We gaan er gewoon een gezellige Final Fantasy XIV streampje van maken. We gaan verder met de Death Until Dawn uitbreiding update, om het zo maar te zeggen. Ik zou ook niet weten hoe je het anders zou moeten noemen. En je bent van harte welkom mee te doen. Heb je zin om mee te doen? By all means, join. Heb je geen zin om mee te doen, maar wil je gewoon lekker hangen in de chat? Dat kan dat natuurlijk ook gewoon. Ik zie op mijn camera dat ik mijn studiolamp die je aan heb staan. En dat gaat ook niet aan. What the fuck is dat? Seems like a problem. En ik zou ook alvast heel eerlijk zeggen. Ik heb mijn koffie ook nog niet gezet. Hey, hier doet hij het wel. Wat is dit nou weer? Gekke shit altijd. Ah ja, helemaal mooi. Kijk, Snooki, Suikerteen, Joris de motherfucking wise. Ik zag al in zijn... Hoe heet jouw podcast? Of ja, noem je het een podcast? In ieder geval het wekelijkse film bespreken van Joris. Ik zag dat hij een mooie kerstboom op de achtergrond had staan. Staat nu op YouTube, gaat kijken. En Shadow Sephiroth is ready, dus hij sluit zich bij me aan. Hartstikke gezellig, hartstikke mooi. Dan is er eigenlijk nog maar één ding. Ik ga koffie zetten. En dan gaan we aan de haal, dan gaan we van start. Ja toch? Ja toch? Niet dan? Oké, be right back jongens. We can play it on my Nintendo Entertainment System. Zijn we. Een soort van podcast denk ik, die je alleen live kan bekijken normaal gesproken. Nou, hij staat op YouTube, dus hè. Maar je moet het een naam geven, man. Wise with Joris of zo. Wise Talk. Rico! Leuk dat je er bent, jongen. Sorry jongens, ik doe ook even mijn schoentjes uit. Ik kom net binnen namelijk. Ik kom net van de supermarkt vandaan. Vandaag gaan we kerst vieren. Met mijn neefje en nichtje. Mijn broertje, schoonzus en mijn ouders. Hartstikke gezellig. Dat wordt hartstikke leuk. Ik heb er dan ook echt zin in. Kinderen zijn nu al zenuwachtig, hoorde ik van mijn broertje vanochtend. Die konden niet wachten dat het 4 uur was. 4 uur moet ik daar zijn. Het is al 3:30 en 4, dus mij kennende wordt dat 4. Maar dat geeft niet. Dat zijn niet prima, dat is oké. Is Koos nou de enige van onder de 40 die in dat bejaardentehuis woont en de rest van de bewoners zijn allemaal 70 plus? Ja, ik ben echt de enige die nog een erectie kan krijgen hier in dit hele complex. Absoluut. Ik ben de enige. Maar kennelijk staan ze mij wel gewoon toe. Hartstikke mooi toch? Boom. En dan zitten we ook gelijk in die fucking game.
Top, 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 top. Aight, daar zijn we jongens. Dan, kijk, je hoort bombastische muziek, hoor je al losgaan natuurlijk. En dan nodigen we nog heel even onze grote vriend Shadow Sephiroth uit. Kijk, invite the party. Hartstikke mooi. Kijk, wij zijn level 88, dus wij zijn ook echt al bijna fucking, hoe heet het? Max level. En dan gaan we wel een andere dingen doen hoor. Een andere job gaan we leren. Is jouw character nou Gunblade? Ja, zeker. Ik ben een gunbreaker. Dat is mijn job role. Gunbreaker. Come, we must discuss today's events with Pippin and her Grace. Bam, daar is hij. Oh. Thanks, gozer. Brave Scions! Klein kerstcadeautje. Kerel, kijk aan. Dankjewel voor de 14 maanden. Klein kerstcadeautje, thanks. En Niels IVD 99. Resubscribe heel even voor 63 fucking maanden. Dus ja, we wisten al dat hij niet goed was. Maar wil je het ook nog eens even bevestigd hebben? There you go. Alles lekker hier. Ik ben vandaag alweer 24 geworden, haha. En jongens, geef dit kerstkindje heel even de verdiende felicitaties die hij natuurlijk in ontvangst hoort te nemen. Gefeliciteerd Niels! Gefeliciteerd met je 24ste verjaardag. Hartstikke dope man. Hoop dat je echt een toffe dag hebt. Kijk, Ricootje gisteren 29, 28, hij weet het zelf ook niet meer. Dat is de leeftijd. Dat hoort er gewoon bij, dus daar hoef je ook niet schuldig over te voelen. Maar tof Niels. Nog plannen voor vandaag? Would that I could treat you to a hero's welcome, but I bear urgent news from the frontistry? I don't know. Hey Niels, heb je wat te doen tweede kerstdag? Ik heb namelijk, ik ga voor de mensen die het niet weten, die misschien hebben gemist. Tweede kerstdag doe ik een 12 uur stream van 12 tot 12. En dat doen we volledig voor het goede doel, Stichting Kika. Daar gaan we geld voor inzamelen. 12 uur stream dus, dat doen we tweede kerstdag. En overmorgen is dat. En daar ga ik heel veel verschillende games spelen, waaronder Elden Ring. Maar ik wilde ook vragen of Niels zin heeft. En we kunnen, nog geen enkele tijd staat vast. Heb je zin om een Destiny raid of dungeon te doen? Lijkt me hartstikke leuk. Ja, Res is er ook. Dan vraag ik het ook gelijk aan Res. En wanneer dat het beste uitkomt, dat mogen jullie wel bepalen hoor. Kijk. Nou, Res met de 56 maanden. Dankjewel, Res. Had je gehoord wat ik net zei, Res? Heb jij zin om tweede kerstdag mee te doen? Ik ga nog wel eten bij mijn oma, maar ik heb vast wel de tijd ergens. Ja, daarom. Dus laten we even met z'n allen gewoon even kort sluiten dan welke tijd voor ons allemaal het beste uitkomt. En of we dan een raid gaan doen of een dungeon, lijkt me hartstikke leuk in ieder geval. Dus oké, helemaal top. Res, ben je er ook van de partij? Je bent zeker een legende. En feliciteer Niels even. Niels is vandaag jarig 24 geworden. En ik moet Felix van den Berg natuurlijk ook niet vergeten. Onze oude YouTube-kijker. Kijk, hij zegt net nerdculture af en nu koos feestje. Ja, maar zo hoort het leven te zijn, man. Een feestje. We gaan denk ik ook nog Halo uiteraard spelen. Tweede kerstdag. Elden Ring, wat ik dus al zei. Even kijken wat er nog meer bij komt hoor. Dus mocht je suggesties hebben, gooi ze even in Discord. We hebben ooit ook een keertje, hoe heet die, Among Us gedaan tijdens een 12 uur stream. Was ook hartstikke lachen. Tweede kerstdag. Tweede kerstdag doe ik de 12 uur streameres. En daar gaan we geld ophalen voor Stichting Kika. En uiteraard moet ik even een planning maken met wat we allemaal gaan doen. Elden Ring is in ieder geval een game die we gaan doen. Halo Infinite is een game die we gaan doen. Maar het lijkt me ook leuk om heel even met onze vaste Destiny crew natuurlijk, waarmee we het afgelopen jaar ook hebben gespeeld, om een raid of een dungeon te doen die dag.
Ah, nice man. Hartstikke leuk, hartstikke leuk. En ook alvast een kleine preview dan. Ik heb ook nieuwe emblems om weg te geven. Nieuwe emblems, die komen eraan. En dus het zijn weer nieuwe ten opzichte van de vorige stream. En die ga ik dan ook die dag weggeven. Come on then. You want some? Dit was voor Final Fantasy XIV wel heel erg stil. Oké, When the Dust Settles. Dat is toch niet die we nu al moeten gaan spelen, hè? Nee. Moeten we hier eruit? Lijkt erop van wel. To the hosting strips, denk ik. Oh. Is het hier? Ja, toch? Ja. Althans, het zou hier moeten zijn. Is dat dan hier erin? Ja, hè? Echt, dit kasteel is zo'n doolhof, man. Is het er niet in? Ik heb hem gezien, daar staat hij. Onze oude dragoon. En hier is Frontistery Surgeon. Wat een namen, man. Jezus Christus. Ik zweer het je, op een gegeven moment doen ze gewoon namen erin om te kijken of mensen het proberen uit te spreken. Gaat toch nergens over. All we can do is wait. Ik ben nu eindelijk echt bezig met Spider-Man 2. Ik heb al wat side activities gedaan, maar niet super boeiend meer. Maar dat verhaal begint vet te worden. Ja, de side activities zijn dan gewoon puur, zodat je gewoon nog net wat langer in die wereld van Spider-Man kan voortbewegen. Maar de cream of the crop is echt de story. En dat hebben ze weer voortreffelijk gedaan. We have done what we can. The rest is up to him. May we see him? Nope. I do not think that wise. You must let him sleep. Het zijn buddies, man. Leef je een beetje in. Thank you for bringing him back. He owes you his life. I just wish I had been there. Perhaps, I don't know. Perhaps I could have... You could have what? Damn. Could have what? Got tempered? Don't flatter yourself. Precies. You can't save everyone. No one can. Not even the warrior of bloody light. People die all the time, for no good reason. And those who take up the sword die quicker than most. If you're going to shed a tear every time a soldier falls on the battlefield, you'd best stay away. It's no place for the weak of heart. Wat een bitch. God damn. Alvano verliest een van zijn fucking beste vrienden. Doe even normaal, zeg. Gek die je er bent. It may be
that victory cannot be won without cost. But all life is precious, and I refuse to shrug at its loss. Precies. All life is precious. All life matters. You need to grow up, little man. Before your sparkling ideals get everyone killed. Waarom heeft ze de Mike Tyson tattoo You're eigenlijk? right. He is idealistic. But the world has more than its fair share of realists, like you and me. It's people like him who dare to dream that things could be better and make it happen against all the odds. They are the ones whose names live on forever. The heroes. The Heroes, daar doen we het voor. The battlefield's littered with would-be heroes. At this rate, you'll lot be next. And what'll become of your precious dreams then? They'll be gone. Like dust on the wind. Dreams worth fighting for don't die so easily. Ja, de idealisten versus de realisten. Aan welke kant sta jij? Yes, we will. Het is wel een tof hoedje trouwens wat die guy heeft. Is Dragoon trouwens een job? Ik denk het wel haast van wel, toch? Het is ook wel een coole fucking job om te doen namelijk. Ik bedoel, als er iets in de buurt komt qua coolheid van een gunbreaker, dan is het toch wel een Dragoon, denk ik. Je begint als Lancer level 1, level 30 wordt je Dragoon. Oeh. Ik denk dat ik dat ga doen, man. Maar ik wil ook die Red Mage. Pray forgive us our lateness. Hebben Dragoons magic? Take note of that. I understand a close comrade of yours was wounded in the line of duty. Arenvold. It was at the Alliance's behest that he risked all, and we are grieved to hear of his condition. Rest assured, he will receive the finest care our chirurgeons can provide. Oh, sorry. that you have my Chirurgeons. word. Het waren niet surgeons, het waren chirurgeons. Now, we would share with you the findings of the mission. Pippin, pray relate to our guests the details of Fordola's account. Hij ziet er ook uit als een... hij ziet er ook uit als een bootleg Backstreet Boy. Een soort van AliExpress Nick Carter. Tis now all but certain that the towers Alleen were oude mensen conceived weten waar ik to het over heb, denk facilitate ik. the summoning of primals by those imprisoned within. Less certain is the means by which the Telophoroi constrain the wills of said entities to enact their designs in defiance of the pleas of their victims. Mayhap they do not. If mere proximity to the towers is enough to make loyal servants of the Empire's mortal enemies, it stands to reason
that the same is true for those held captive. We kunnen eromheen draaien, Res, maar ja, we zijn oud. Ja, als je de Backstreet Boys kent, dan ben je oud. Ik durf niet eens te zeggen hoe lang geleden het is. Daar word je bang van. If mere proximity to the towers is enough to make loyal servants of the Empire's mortal enemies. Okay. It stands to reason that the same is true for those held captive. They invoke their gods for the good of Garlemald, and in their disturbed state of mind, summon a primal whose form reflects their own alteration. It all begins to make sense. Upon closer inspection, ja, denk je dat daar nieuw publiek is gekomen, Joris? Resemblance to a much larger structure which Ik denk kinderen van Urianger and I fans observed misschien. from afar during our visit to the imperial capital. Assuming it too is capable of tempering those in its immediate vicinity, it would go some way to explain the swiftness with which the Telophoroi managed to rally so many Imperials to their cause. While the situation in Garlemald is indeed troubling, I fear we have more immediate concerns. Ifrit was not the only primal summoned. At approximately the same time, observers at several other towers bore witness to the emergence of further such entities. Wie nog meer dan? Yo, Cheat, hele goede middag, man. For a blessing, none appear to wield aught approaching the destructive power of Bahamut, and the Grand Companies are moving to deal with the threat even as we speak. You only need to tell me where they are, Your Grace. Though we are aware that the task will not be easy, we would call upon the Scions only as a last resort. Pray, conserve your strength for now. After all, it was not so very long ago that you rid us of Bahamut. On which note, I am pleased to report that our talks with the Amalja have reached an agreeable conclusion. They have pledged their full support to our cause. Ik vergeet dit de hele tijd in de chat te zetten. Ik moet het doen voordat de stream begint. Maar oké, het is gedaan. It is our hope that this historic agreement will encourage other tribes to join Hoe us is at the ie, Jade? negotiating table. And I know that I speak for all of the Allied leaders when I say that we will welcome them with open arms at such time as they do. Of course, this was only made possible by the feats of heroism performed at Goed om te horen, Pagova. man. Nice. Moreover, Nog we plannen shall voor not vandaag. allow the sacrifices of those fallen in battle to have been made in vain. As hope leads to victory, shall victory lead to a new dawn for Eorzea. May these words ever be our guide, Your Grace. Now, if you will forgive me, I must consult with the Syndicate on the matter of our new allies' integration. Till next we meet, my friends, I bid you safe travels and blessed respite. Heel druk geweest met de laatste maanden. Een jaarcontract gekregen op werk, dus dat is fijn. Nice, nice, nice. Zo langs mijn ouders. Ja, ik ook. Ik ook. En dan, ik heb al een klein katertje. Want mijn laatste energie wordt er nog uitgeslurpt door mijn neefje en nichtje. Maar hey, family time hè. Quality time. Maar gefeliciteerd met je contract, jongen. LZ. Oké. Hij is vastgelopen. Ja, bij mij ook alles goed, jongen. Echt. Ik klaag niet.
Dat doe ik dan ook niet. You will join us, won't you? Tuurlijk. Terug naar de Rising Stones, hè? In Mordona. Ik ben wel heel blij met mijn nieuwe Gunblade, man. Die ziet er echt zoveel dikker uit dan dat domme dingetje wat ik daarvoor had. Echt, waarom heb ik dit niet eerder gedaan? Look at the detail, man! Het ziet er toch insane uit. Welcome back. I expect you must all be exhausted. Ere you take your rest, however, I would beg a moment of your time. Thanks to Arenvold's selfless efforts, we may now be confident that we understand the function of the towers. But many questions remain regarding the reason for the summonings, and what lurks behind the looming edifice in Garlemald. Until such questions are answered, we will struggle to devise an effective strategy for thwarting the Telophoroi's stated aim. Nothing less than the destruction of this star. And so, given the gravity of the situation, I move that we petition the aid of Sharlayan. Oh, iedereen schrikt. Ik heb geen idee waar het over gaat. The ancient knowledge preserved within our archives may hide a clue to our enemy's methods. But given Sharlayan's established policy of non-intervention, our former colleagues are not like to aid us in its discovery. Oh, I well remember what they're like. The Forum's barefaced refusal to assist you in the days prior to the calamity must rank as Sharlayan's most shameful act since the Exodus. But were the final days to be reenacted, it would spell doom for us all. Surely even they cannot turn a blind eye to that. I trust we are all of the same mind on this matter. Urgent as it seemed, I took the liberty of petitioning the Alliance for leave to act as Eorzea's emissary, and have since received their blessing. I presume your role as a student of Baldessian will carry some weight with the Forum? One can but hope. If truth be told, our organization has been a shadow of its former self ever since the disappearance of the Isle of Val. But the name does still retain some degree of prestige. I only pray it will be enough. If there are no objections, I shall depart for Sharlayan at once. But before I do, I should also mention the other matter to which I would devote some time during my stay. After hearing what transpired in the first, I began to question the true nature of Hydaelyn's blessing. A topic I have discussed at some length with Y'shtola. We were wondering, when was the last time Hydaelyn spoke to you directly? Dat is wel een lange tijd geleden.
That day in the Crystarium? Was dat zo? Ik wou ook zeggen near the end of the Dragon Song War, maar... Ik hou het hierbij. When you regained her blessing, was it not? But never since. Not in all your time in the First, when you faced the Unsundered, the very heart of Zodiac. History shows us that Heidelin is able to awaken the echo in her chosen, convey her will directly, and grant the blessing of light. To our knowledge, however, she has not sought to intervene in man's affairs for some considerable time. Might not the explanation for that lie with her choice of champion? Mayhap she is content to trust in his judgment. Mayhap she is. But following my initial discussion with Kryl, I made inquiries of my own. And as far as I am able to tell, Heidelin has not made her will known to anyone. During my time in the First, the Oracle of Light spoke to me through Reen. But that was not the will of Heidelin. It was Minfilia herself. Indeed. And while she and Heidelin were inextricably linked, Minfilia Ik kan me heel goed voorstellen dat als je deze game niet speelt, dat je denkt dat al deze mensen crack roken. I wonder, could Heidelin's silence suggest the presence of some disruptive force, perhaps? Some obstacle to communication? While I share Urianger's high opinion of your conduct, I see no reason why she would deny you her guidance altogether. Ik bedoel, als je dit leest, the fact is, we simply het is don't eigenlijk know. krankzinnig. But if the explanation is to be found anywhere, I can think of worse places to look than the archives of Sharlayan, and their research on the Ethereal Sea in particular. Oh, Resolved though I am to go, believe me when I say that I take no pleasure in the thought of leaving you a member short. Now, of all times. Ik kan me wel wat bedenken hoor, wat hij gedaan heeft. Een hele dikke snaak opgestoken. En toen zijn pen laten vloeien. Estinian, we stand on the eve of a struggle that will decide the fate of this star. One in which we scions may play a telling part, yet we are but few in number. And so I must ask you again, will you join us? Fine. Oh. You see the world Hij gebruikt die Poes in Boots ogen. I see the world the way it is. You are idealistic to a fault. But I know you would never turn your back on those in need. Never close your eyes to their suffering. And somehow, your deeds lend truth to your words, giving the lie to my doubts in so doing. I have seen others draw strength from your belief. In Ishgard, in Alamigo, you inspired them to stand up and fight. To win, no less. And even when you lost those you held dear, you carried their spirit with you and made their memory your guiding light. The burden of so many hopes and dreams would be too heavy for most to bear. But you bear it willingly, as you have shown me. Some dreams are too important to let go. If you have need of my strength, it's yours. After all you've done, how could I refuse? Je had gewoon ja kunnen zeggen, ouwe. Thank you, Estinian. Whatever challenges await us, I shall not falter. You... And now, I may bid you farewell.
Safe in the knowledge that all is as it should be. In this little corner of the world, at least. Maar schrijft Naoki Yoshida mee dan? You will be sorely missed. Tread warily in Sharlayan, and do try not to let the Forum embroil you in their politics. A forlorn hope, I know, given the individuals involved. I shall do my very best. Farewell. Top of the morning to je. Je kan toch ook je armor kleuren met dyes? Want ik wil eigenlijk die cape een andere kleur geven. Well, does this one meet with your approval? Laten we hier ook even een screenshotje van maken voor de volgende thumbnail. Apparently not. Or could it be that you're still upset about the dragons? You are unwise to remind me of so costly a failure. It will not affect our plans, I trust. Oh, hardly at all. Though, admittedly, the chances of us being able to procure any more Mericidian dragons are rather slimmer following Tiamat's reappearance. Oh, but the seeds have been sown, my lord. We have only to wait for them to quicken. Deze guy. Speaking of preparation, Ik kan niet wachten om een zwaard door zijn borst heen te boren. You know what? Ik hoop dat het nog wel in deze update zit. En niet pas bij Endwalker. This nation, forged for Asian ends, will finally prove its worth. A mighty empire, now no more than an instrument of this star's destruction. What a pleasure it will be to put it to use. Which brings me back to our earlier topic. My lord, while I appreciate that it is not an easy decision, it really is past time you chose your weapon. Altijd een gunblade, man. There is one that I have been meaning to test. Well, well, not quite what I was expecting. Keyblade. Though I will say, it does seem rather apt. Dat zou heel sick zijn, een keyblade. Spannend. Wel vet. Ik vergeet dat zo vaak. Well then you. Ik wou net zeggen. Maar komt er een crossover event dan? Met Kingdom Hearts? Het is eigenlijk krankzinnig dat het nog niet is geweest. Nee, helemaal niet. Wauw. Ja, dat zou super vet zijn. Weet je, het verhaal van Kingdom Hearts
weet je, vergeet het. Laat het links liggen. Maar ik heb me echt enorm vermaakt met Kingdom Hearts 3 hoor. En dude, die game ziet er insane uit. Bam. Een trophy erbij gepakt. Oké, dus we hebben nu Death Unto Dawn. Hebben we nu het eerste deel uitgespeeld. Oké. Dan gaan we heel even tussendoor een trialtje doen. Voordat we verder gaan met Death Unto Dawn Part 2. En we hebben nog ongeveer een uurtje, denk ik. Dus dat is mooi. Daar gaan we. Ik moet trouwens dat geluid uitzetten van wanneer je op de knoppen drukt. Daar is een chat command voor. Couple. Ja, daar gaan we. Hoop ik. Daar gaan we. Dat geluid. Dat wil ik uitzetten. Dat kan je uitzetten. Weet iemand wat de command af is? Hier blijven jij. Ja, er is een command die je gewoon in de chat kan invoeren en dan staat hij uit. Ik ben alleen vergeten wat het was. Is het Capo of Kupo? You shall suffer for your transgressions. Oh, for so fucking bad. Really? Dit is een Kupo? Jullie schrijven het nu allebei anders. Is het Capo of Kupo? Capo. Het is belangrijk om de lore goed te begrijpen, hè?
leuker. Kut zo. Nee! Blijf op af! Oké, we kunnen... Kupo klinkt wel leuker. Oké, good to know, good to know. Deze feitjes, daar doen we het voor. Pararatada. Read. Cover. Read. Ik ben trouwens de trial aan het installeren op de Steam Deck. Yay. Maar doe je dat dan op de manier waarop Denario het heeft gezegd? Of ben je een heel nieuw account dan aan het maken? Want in principe zou het niet moeten kunnen. Maar daar hebben we gisteren al over gehad. We gaan nog even een bakje koffie zetten, jongens. En dan gaan we gewoon weer lekker verder, toch? Dus blijf vooral lekker gezellig hangen. Pak wat te eten en te drinken voor jezelf. En dan zie ik jullie zo. I'm back. Ja, ik kan ook niet wachten op Rebirth, man. Ik heb dus zo... Niet alleen omdat ik gewoon zin heb in weer een nieuw groot avontuur. Maar vooral, ik ben echt heel benieuwd welke kansen opgaan, man. Ik ben echt zo ontzettend benieuwd welke kansen opgaan wat betreft het Final Fantasy 7 verhaal. Ja, want ze gaan natuurlijk dingen compleet op zijn kop zetten. Zoals ze eigenlijk ook op het einde hebben gedaan van de originele remake. En ja, we hoeven niet lang meer te wachten. Februari, toch? Ik dacht februari dat was. En Joris, kan je die guide met mij delen? Dat zou helemaal top zijn. En werken dan Steam Achievements ook en shit? En als ik naar buiten kijk, ik word zo depressief. Het regent hier weer de hele fucking dag. Ja, ik snap dat je een week hebt vrijgenomen, man. Het is wel buiten de storm, maar hoe is het dan anders dan de manier waarop ik het heb gedaan? Dat is dan toch al dat?
Of zitten we langs elkaar heen te praten? Ah, oké, mij in ieder geval. Ja, ik dacht al dat we langs elkaar heen aan het praten waren. Zijn kop zal wel meevallen, maar superveel zit... Nou, ik vond het einde van remake, dat vind ik op zijn kop zetten. Dus, en ja, zin in een nieuw verhaallijn, ja. Precies dat. Dude, Joris, je moet even checken. Seventh Heaven mod voor Final Fantasy 7. Kan je installeren op Steam Deck. Het is insane wat voor mod dat is. Natuurlijk zijn we present. Ja, het is echt lijp. Je hebt 16:9 beeld. Je hebt AI upskilled backgrounds. Alle 3D models zijn vervangen en nieuwe textures. 60 fps. Alles is voice acted. Alles. Elke NPC die je tegenkomt is voice acted. Het is echt insane wat ze hebben gedaan. En je kan hem zo installeren dat je letterlijk ook nog al je Steam achievements en alles behoudt. Ik praat hier over Final Fantasy 7. Gewoon überhaupt Final Fantasy 7, de classic game. Wat zijn je Steam Deck games de laatste tijd? De laatste tijd alleen maar Final Fantasy, man. Deze game, Final Fantasy 14 Crisis Core, ben ik, ja... Ik zou willen zeggen aan het 100%, maar... Die game is zo groot, die ga ik niet 100%. Maar ik ga gewoon zo ver mogelijk proberen te komen. Ik heb er heel veel plezier mee. E-voetbal. Hij doet het eindelijk weer op de Steam Deck. Dat zijn wel de games die ik op dit moment echt het meest speel. Historic moment. Dan, waar moeten we naar Albania? Albania. Oh god, deze stad weer. De Alamigan Quarter. Ik raak er altijd verdwaald. Hey Don, hoe is het jongen? Ja, ook een hele goede middag. Al helemaal in de kerstmood. Ja, volgens mij loop ik goed. Hoe kan... Nee, ik loop niet goed. Zie, godverdomme. Elke keer weer. Oh. Weet je welke game ik trouwens tijdens de 12 uur stream ook wel wil doen? Fortnite. Ik heb wel zin om weer een keertje old school Fortnite te gaan spelen.
kerstmoed is hier altijd wat lauwtjes. Oh, jongen. Het is niet zozeer kerst waar ik veel om geef, maar gewoon samen zijn met familie. Lekker eten. Drankjes. Gezelligheid. What the fuck is dit? Holy fuck. Nou, ze zijn allemaal gekomen hoor. The freaks are in town. Esteemed guests, you honor us with your presence. As there is much to discuss, let us begin. Information on our taken brethren you have. Ja, het is een grote game, maar jongens. Beyond forgiveness these featherless ones are. With rivers of blood shall they pay. Freed our people must be. We too would see your kin liberated. But ere we attempt their rescue, we must first find a means to negate the risk of tempering. Alleen tweede kerstdag een etentje met de hele familie. We will be unable even to approach the towers, quality time. Quality let alone time. contend with their defenders. If all else fails, I've always found cannonballs quite effective. And what of the prisoners? Would you see them slaughtered? Think for a moment. Ponder, consider, think. If Merlwyb truly intended to bombard the towers, she would have done so by now. Remember, we came here to find a solution together, did we not? Die stemmen zijn zo Stola weird. spoke of defenders. I but offered a means to clear a path, should you require it. Given the enemy's capabilities, we will all need to play our part if we are to have any chance of success. For if... Oh, good. A paragon. Sorry. The Empire. Our very gods. How can we hope to prevail against such odds? That our foe is formidable, none would deny. Fair enough, niet alleen de But stemmen. our strengths are many and varied. In this chamber I see masters of strategy, masters of magic, dit is wel een vet masters shot. of the land, the air and the sea. And together there is nothing in creation we cannot overcome. Zou deze tafel net zo lang zijn als die tafel van Poetin? Iedereen kent die tafel wel, toch? Welke is langer? Ja, dat is heel normaal, man. I beg your pardon. Heel awkward. What is it, Soulwalker? Do not express your passion thus. Ja, deze is zeker wat drukker. A little tricky will have deals, perhaps. Suffice it to say, I am proud to be counted amongst Eorzea's finest. Echt, waarom klinkt deze gast zo? Lisa Harding will play our part. Ik bedoel echt, die troll fucking naast hem, die klinkt als een fucking bibliotheek accountant, whatever the fuck, I don't know. En deze guy... Er zit een klein verschil in performance. We kobolds have not forgotten the crimes the Overdwellers committed against us in the past. But today we look to the future as allies united Hij doet net niet in zijn pink omhoog. purpose. Je moet er wel op lachen. Make mock of the Ixal the Paragon does. Turns kin into puppets. Pits brother against brother. Free them from his grasp. Freedom! As Patriarch Zadar will attest, the Scions have granted us a means to free your brethren from their thraldom. This boon we will gladly share, that your people might never be enslaved again. We accept! We accept! Praise me! Het is een soort van de Suicide Squad, alleen met alleen maar weasels.
Dolph Zit Dolph Lundgren in Aquaman 2? I do believe we might be one step closer to a world Hoe is hij without Polish? primals. Would that Minfilia were here to see it. We still have a long way to go, and we're going to need a lot more Porksies. But we're moving in the right direction. Nee, geen idee. Ik kijk er wel echt enorm naar uit, naar House of the Dragon Season 2. Ik vond het eerste seizoen echt fantastisch. Echt heel dope. Wat doe je jezelf aan, Polish? What the fuck is There dit? is one other point I would like to raise. As we can all agree, freeing those held captive must take precedence over every other concern. But experience has taught us that none save those with the capacity is to kerst, resist toch? Precies, tempering daarom. can hope to enter the towers unscathed. And even once inside, a still greater threat may yet await them, that which we call a primal. Needless to say, if we are to succeed, engaging with such foes can only ever be considered a last resort. Ja, vooral Final Fantasy XVI, die schuurt echt heel dicht tegen het Game of Thrones universumpje aan, zeg maar. Oh, je moet gewoon werken tijdens de feestdagen. Dude, nee joh. Both prayer and ether are needed for the ritual. Should either one be denied, the summoning would fail. Indeed. And so we must endeavor to discover the source of the ether on which the process depends. Do so, and it may present a way to halt the summonings, or perhaps even neutralize the towers entirely. A promising proposal. While you are conducting your investigations, however, we will need to remain vigilant. Ja, hier ook, man. Alle winkels zijn gewoon open. Zowel eerste als tweede kerstdag. Het is bizar. Waarom de fuck laat je mensen werken op eerste en tweede kerstdag? De tering, man. Kunnen ze niet 2 dagen vrij krijgen? Ik bedoel, kan niet iedereen gewoon zijn boodschappen ruim van tevoren doen? Of last minute doen? Moeten ze echt nog boodschappen kunnen doen op eerste en tweede kerstdag? Dat is toch niet cool voor die mensen? Dan staan ze een beetje vakken te vullen, terwijl ze gewoon thuis met hun familie kerst moeten vieren. Ah ja. Dat was mijn boomerang. To stand a better chance of keeping our enemy at bay, we would do well to coordinate our defensive efforts. Ik ken er zat die gewoon kerst willen vieren, maar moeten werken, hoor, jongens. Ik kreeg vroeger bij Mediamarkt ook altijd wel lekkere toeslagen. Hoeveel uur heb je in Final Fantasy XIV zitten nu je hier bent? Poeh, ik heb echt geen idee, man. Ik heb echt geen idee. Ik kan zien hoeveel uur ik heb gegamed op PlayStation. Maar ik heb natuurlijk ook heel veel op PC gespeeld. Hé, dan moet hier toch ergens erbij staan. Huh? Oh, kijk, hier. Deze heb ik 26 uur gespeeld. 102 uur. Maar dat is alleen op PlayStation dus. Alleen op PlayStation. Ik heb geen idee hoeveel uur ik op de PC heb gedaan. Oh, je kan playtime typen in de chat? Oh, dan check ik het zo heel even. We Amalja would have been overwhelmed were it not for our newfound allies. But say the word, and we shall come. Wat kost Final Fantasy nu op de PlayStation 5? I see we're all in accord. Je hebt die free trial tot en met level 70. En daar zit Heaven's Ward en Stormblood bij in. 2 grote expansions. Daar kan je echt honderden uren al in kwijt. Hoe duur die nu is? Ik heb geen idee. Is die niet toevallig ook in de aanbieding tijdens de Steam sale? Want ik weet, ze hebben altijd Final Fantasy franchise als in de sale bij de Steam Winter Sale. Dus misschien dat die daar in de aanbieding is. But what are we to call this proud fellowship of ours? I submit that the honor of naming it should go to the Alles op PC behalve die laatste expansion. Have done so much to unite Eorzea. Heb je ook Shadowbringers uitgespeeld? What say you, my friend? Ja, volgens mij kan je Endwalker nu wel voor een aardig prijsje oppikken, hoor. Ja, dat is niet schokkend. En besef dat dit sinds 2018 is, denk ik. 2018. En ik denk dat ik op PC net zoveel heb gespeeld. Nee, hebben en uitspelen is iets anders. Dude, ga hem wel uitspelen, man. Want Shadowbringers is echt fucking vet story.
Ik zit nu echt in de laatste paar minuutjes van Shadowbringers. Viel je mee, Koosje, eindejaarsinterview? Ik ben wel benieuwd. Oh, het valt altijd mee. Ik vind het gewoon niet leuk. dat is wat anders. Ik bedoel, het valt me niet heel zwaar. I would call it the grand company of Eorzea. But that's the name I... Je hebt de monthly subscription fee. Die zijn €13. Maar als jij dus een nieuwe speler bent, je kan gratis spelen tot met level 70. Dat echt, dude, trust me. Dat zijn honderden en honderden uren aan content. Dus je hoeft helemaal geen subscription af te sluiten, man. A fine choice. For there is none here who does not love Eorzea. Aye, in that we shall ever be united. Ja, dude, ik speel de PlayStation 5 versie ook heel veel, man. De console versie van Final Fantasy XIV, uitstekend. Echt United uitstekend. in our gratitude for the realm that gave us life. En het is crossplay, absoluut, absoluut. Dus hey, als je zin hebt om aan te sluiten de komende tijd, That on Polish, this je bent echt van day, harte the welkom, dude. Grand Company of Eorzea was born. Kijk, Joris is erbij namelijk. Shadow Sephiroth is erbij. We hebben al een full party. How long have we dreamed of this moment? And now that it's here, Oh, forgive me. Might we speak outside? Waarom kan je trouwens Final Fantasy 6... misschien kan jij eens even kijken, aangezien je toch op Steam bent, Joris. Waarom de fuck kan je Final Fantasy 6 niet loskopen op Steam? Hij staat letterlijk in de sale en als je erop klikt, je kan hem niet kopen. Hij heeft toch geen Shadowbringers uit te spelen om gewoon met ons mee te doen? Dat hoeft niet. Nee, ik begrijp dat je niet zo interpreteert, maar echt, dude. Ik zou het op die manier doen. That I have dreamt of this day since the moment I first set foot upon these shores. Als het wel zo is, geef me 3 dagen. Ja, ik wou net zeggen, je bent ook een goede no-lifer af en toe hoor. Maar we kunnen sowieso samen spelen. Jij kan hem wel gewoon kopen, wat weird. Ik zal eens een screenshot maken hoe het er bij mij uitziet, Joris. Ik denk dat ik Final Fantasy XV ook nog een keertje ga kopen. Die is nu $13,99 in de sale, zag ik. En hem dan lekker op Steam Deck gaan spelen. Ja, maar als ik dan Polish was, gewoon wachten joh. Ga lekker eerst Shadowbringers uitspelen. Je hoeft niks te kopen. En tegen de tijd dat Dawntrail uitkomt, dan is waarschijnlijk Endwalker ook weer enorm in prijs gedaald. Maar volgens mij zag ik ook Endwalker wel in de aanbieding bij de PlayStation deals hoor. Nou, het is in ieder geval gezellig als je weer een keertje aansluit, kerel. In my hubris, I plotted a course for the Crystal Graves, which stretched far beyond the Order's initial conception. One intended to pave the way for the founding of what I intended to call the Grand Company of Eorzea.
Yo, Vida, hoe is de kerel? Alles goed, jongen. Gaat wel lekker. Net weer genoten van een heerlijke NCPC. Nerd Culture Podcast. Got it. Yo, pannenkoek. Een hele goede middag, kerel. Hoe is ie? Hey, pannenkoek. Welke games moeten we gaan spelen? Tweede kerstdag tijdens de 12 uur stream. Ben je down om Fortnite te doen? Als je überhaupt kan. Ja, gaat lekker man. Uitstekend. Mag niet klagen. Ja, dat geeft niet. Geeft niet. Ik kan hem altijd nog geïnstalleerd laten staan natuurlijk. Ja, daarom. Ik ben heel benieuwd, Polish. Bam, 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 bam! Yay. Schrijze reclame. Haha. En voor de support natuurlijk. Thanks, my dude. Thanks voor je 3 maanden resub, Elvira. Appreciate it. Appreciate it. Thanks, dude. Ga je alleen met community games? Oh nee, ook solo. We gaan ook Elden Ring doen namelijk, die dag. Maar ik wil gewoon een gedeelte community games die we gewoon het hele jaar samen spelen. We gaan de Destiny Dungeon of Raid gaan we samen doen. Waarschijnlijk Halo zit er natuurlijk ook gewoon bij. Maar Fortnite leek me leuk omdat we daarmee zijn begonnen natuurlijk ook. Heel lang geleden. Dus complete starter edition. Maar had je die expansions al op PlayStation, Polish? Want dan is het misschien wel interessant. Jordi, dankjewel voor die follow. Welkom bij de stream, jongen. And let us reconvene in Gridania later on. Ik had Elvis toevallig ook recent gecheckt. Goeie film. Merkte in de post-interviews van Austin dat hij niet echt meer uit zijn karakter kon komen. Hey, het is geen straf om altijd Elvis te blijven zijn. Coole fucking dude, man. Oh, dude, dan moet je inderdaad gewoon de complete edition halen voor PlayStation, man. Ik zou je Lies of P aanraden, maar als je toch al Elden Ring gaat doen, dan niet. Ja, ik zat Lies of P. Ik heb hem al wel geïnstalleerd, maar het is inderdaad precies zoals je ook zegt. Ik ga al Elden Ring. Misschien een beetje te veel van hetzelfde, maar who knows. Het staat in ieder geval geïnstalleerd.
Oh, look who it is. Maar hebben ze niet op CD-keys misschien iets voor Final Fantasy XIV Complete Edition? Ja, die game is echt fucking dope, Lies of P, man. Maar het is zo moeilijk, man. Ah. Ja, dat zou wel nice zijn als het wel zo is. Misschien budgetgaming.nl checken. Dat is vaak ook nog wel een goeie. Is het nou onweer? Ik hoor niet weer iets. Ja, volgens mij is het onweer. Give us your thoughts on the Crystal Braves. Why do you think the Crystal Braves ended in failure? Jongen, het is hier non-stop aan het regenen, al dagen lang. Het is verschrikkelijk. Ah, lekker Paulus. Lekker. Ho, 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 ho. Paulus, Joris. Hartstikke idee. Het is zeker perfect game weer. Hey, daarom, ik zeg, ik ga niet klagen. Maar het is wel kut. Je hoeft je in ieder geval niet schuldig te voelen. Dat je gewoon de uren en uren achter je tv of pc zit. Until we meet again. Oké, hoe checken we de playtime dan? Software keyboard. Ja. Yeah. Playtime. Gewoon aan elkaar schrijven. En hoe druk ik enter? Oh, zo. 14 dagen, 14 uur in Final Fantasy XIV. Het had zo moeten zijn. 14 dagen, 14 uur en helaas geen 14 minuten, 22 minuten. Laat me weten of via de Discord van Koos hoe je heet in game. Ja, en inderdaad, zorg ervoor dat je op Phoenix zit, maar dat zit je volgens mij wel. Hoeveel? Het is wel veel, hè? Misschien is het toch meer dan dat ik dacht. Heb ik zoveel op de PC gespeeld dan? Maar hoe heet die fucking shit nou om dat geluid uit te zetten? Het is weer echt, dit is niet normaal. Ze boren hier zo ontzettend veel. Er wordt hier zo ontzettend veel geboord. Iedere keer fucking weer. Het is echt insane. Echt insane. Hier gezien? Nee.
kut. Er is zo'n command voor de chat om dat geluid uit te zetten van die knop indrukken. 340 uur. Oké. Maar jongens, sinds 2018 of 19, hè? Ja, dammit, dit was wel heel... dit was wel heel confronterend. Wie stelde dan ook die vraag? God damn. Het is allemaal de schuld van Len. Oh. Maar hey. Betere reclame dan dat kan ik niet maken, toch? 340 uur van mijn kostbare tijd daarin gestoken. Oh, hier ben ik lang niet geweest, hè. Verdania. Echt heel lang niet geweest. En nu jij, Shadow Sephiroth. Gooi eens even in de chat playtime. Jouw playtime. Oh, kut. Die kant op. Eerst. En ja, we kunnen fast travelen, maar ik wil lopen. Ik ben hier zo lang niet geweest. Ja, het valt nog wel mee. Dat valt mee. Maar dat is het ding ook, hè. Het valt mee, omdat ik alleen maar shit heb zitten spelen. Hoe heet het? De story content. Dat is het enige wat ik heb zitten spelen. Laten we even kijken. Mender. Fix me shit, man. Dankjewel. 99 dagen, 16 uur en 47 minuten. Zie, er is altijd een baas boven baas. Kan niemand dat heel even keer 24 doen? Ik ben heel benieuwd. Holy fucking shit. Insane. Insane. Maar en sinds wanneer speel je het, Sephiroth? Ik ben wel benieuwd. Hoeveel uur ik een Power Wash Simulator op de PlayStation 5 heb, dat is veel schokkender. Hoeveel? Ik ben nu wel benieuwd. Hoeveel is het? Maar oprecht hè, 2400 uur. Dat is niks vergeleken met hoe fucking Steven Saunders gamet. Ik weet zeker dat Steven alleen al in Destiny 2 veel meer dan 2400 uur heeft zitten. 22 uur? Evenveel uren Fortnite hebt zitten als jij in Final Fantasy. En dat is allebei ook sinds 2018. Dus hey. Wow, kijk die hele boze vlieg. Kijk hoe boos die is. Oh, dat kan je niet zien, mijn camera zit ervoor. Kijk hoe boos die is. Die tanden. Heb je ooit een vlieg gezien met mensentanden? Die niet Jeff Goldblum is? $3185 uur op de PlayStation heb gespeeld. Maar wacht even. Dat is veel meer dan 2400 uur, man. Holy shit. Maar eerlijk is eerlijk, Pannenkoek. Fortnite is ook gewoon een goede game. Weet je, de mensen die erop haten, prima. Het hoeft niet je ding te zijn. Maar het is echt geen slechte game. Het is een goede game zelfs.
Nou, Len, als je een keertje zin hebt om mee te doen, je bent van harte welkom, man. Wat is een goede Final Fantasy game om mee te beginnen? Ten eerste, welk platform speel je op, Jordi? En waar hou je van? Hou je van open world? Hou je van action? Hou je van turn-based? Hou je van super cinematisch? MMO? Waar hou je van? En niet luisteren naar Polish. Yo, zie je zo, jongen. En verwijdert hij dan ook je playtime of zo? Of is je playtime puur gebonden aan je dingen? Aan je karakter? Wat zijn de plannen voor oud en nieuw? Ik heb nog geen plannen. Mijn vriendin komt hier. Maar we hebben het allemaal last minute besloten. Dus we kunnen nergens uit eten, want alles zit al vol gereserveerd. We hebben niet echt zin in een feestje in de stad, denk ik. Maar ook dat zal waarschijnlijk al wel weer vol zitten. Dus ja, we zijn er nog niet echt over uit. Althans, ik ben er nog niet echt over uit wat we kunnen gaan doen. Dus maar we gaan het samen doorbrengen. Dat is het belangrijkste. En jullie? Wat zijn jullie plannen, boys? Action en open... Oké. Dan als je platform PlayStation 5 is, als je van action houdt, absoluut Final Fantasy 16. En Final Fantasy 7 Remake is wel een goede combinatie van strategische combat. Het is niet echt turn-based, maar het heeft wel wat van die elementen daarin. En super toffe real-time combat. Dus ik zou kijken tussen die twee. Joris, met kerst moet hij werken, met oud en nieuw moet hij werken. Joris is ook van de toeslagen, hè? Ja, en als je echt nog heel veel tijd hebt, Jordi, dan kan je Final Fantasy 14 doen. Die kan je gratis spelen tot en met level 70. Dat zijn 100 uren, dat is deze game, maar dat is een MMO. Dus daar moet je wel echt van houden. Ik heb nog niks gehoord trouwens over mijn energie, budget-energie, over hoeveel geld ik terugkrijg. Want volgens mij krijg ik aardig wat terug. Modern Warfare 1 tot en met 3, inmiddels ook 360 uur. Ja, dat vind ik niet gek. En dat is ook sinds 2019 dan. Ik vind het allemaal nog hele schappelijke uurtjes, hoor. Oké, ik gooi er nog even een... ik doe wel heel even deze afmaken. Maar dit is nog steeds niet de laatste, dus... En dan ga ik nog heel even een dungeon in. En ik denk dat het dan mooi is geweest.
Loop ik hier de goede kant op? Ja. Ah, dat vind ik niet normaal, man. Ja, sorry Joris, maar dat vind ik echt niet normaal. Ja, daar moeten we Alvis misschien toch wel heel even op aanspreken. Nog geen 1,5 uur per week, dat klinkt beter. Nee, je weet het goed te verkopen, man. Bij spindokter qua beroep. Elder Caesar, I thank you for granting me this audience. Om een of andere reden moet ik aan Edwin van der Sar denken als ik dit zie. Oh, het spijt me. Ik pak nog heel even een colaatje, jongens. En dan ben ik zo terug. Moment. Ja, je bent de eerste die ik er positief over hoor, Joris. Ik heb hem zelf nog niet gezien hoor. Maar ik ben wel echt enorm geïnteresseerd om Napoleon te checken. Ik hou van Ridley Scott. Ik vind het echt een geweldige regisseur. Maar je bent echt de enige die ik tot nu toe positief over heb gehoord. I am Fortuno Levea, here in my capacity as representative of the Forum. Huh? What the fuck? Huh? Als je iets niet wil hebben, is op deze grijze stoffen stoel cola morsen. En ook echt gelijk alles zit onder, what the fuck? Ja, wat gebeurde er? Ik was uit het blikje aan het drinken. Met een rietje. En dan denk ik, hij stroomt helemaal over. What the fuck? Luister, als mensen naar Napoleon de film gaan voor een historisch gezien accurate documentaire, dan is dat aan die mensen. Ik wil gewoon een vette film zien met prachtige shots zoals alleen Ridley Scott dat kan.
Het blijft me overstromen. Maar goes. Hallo. Nee, ik ben nog thuis. Nee. Ja, dat maakt niet uit, joh. Ik heb een paraplu, dus geef niet. Nee, maar ik ben ook nog aan het streamen, dus ik maak dit nog even af en dan kom ik straks die kant op. Yes? Tot zo, doei. Nou. Bijna als Game King Summer Camp. It is I who should thank you, Master Fortuno, for journeying so far and so swiftly. Would that our first meeting could have been under happier circumstances. Precies dat. Het is een bioscoopfilm, geen National Geographic. Kerel, zijn dat die fucking kartonnen rietjes of zo? Iedere keer dat ik een slok neem, het blijft me overstromen. It has been too long, Father. You look well. As do you both. Emilyans will be glad to hear that you are taking care of yourselves. Hey Lily, zeker. Je weet toch, als ik eenmaal in een sausje zit, dan krijg je mij er niet meer uit. Ja man, geef alsjeblieft plastic rietjes terug man, echt. Ik was in Amerika vorige maand. Echt. Ik wist niet hoeveel ik plastic rietjes miste, totdat ik eindelijk weer een beker met een plastic rietje in mijn handen had. Jezus, wat is dat 100 keer fucking nicer dan de rietjes van vandaag de dag. Vind je een rietje fijner drinken? Nee, niet per se. Maar met cola, dat is gewoon zo slecht voor je tanden. Kan je beter met een rietje drinken. Vandaar. Circumstances apart, I'm grateful that our meeting has afforded me the chance to be reunited with my children at long last. And I believe I also owe you thanks for the hospitality you showed my father, Louiswa, during his sojourn in Eorzea. Cyberpunk 196 uur. All thanks we owe to him. Ja, ik denk niet dat ik daar heel veel boven zit hoor. Prior to the 7th umbral calamity. Ik denk sterker nog dat ik niet eens meer dan 100 uur erin heb granted zitten. us a means to vanquish the primals. Were it not for him, our strength would have been quite spent by the time the Empire arrived. Het rietje maakt uit dan? Ja, zeker. Omdat de cola raakt dan niet je voortanden wanneer je drinkt. En dat gaat wat meer rechtstreeks je keel in dan langs je kiezen en al die fucking shit. Dus vandaar. Eetbare rietjes. Bah. He would doubtless have been moved to hear you say so. I must confess, however, that I opposed his decision to intervene. And my position remains unchanged. To chart the course of history, not to change it. I am familiar with the Sharlayan stance. It is more than that. It is our way of life, who we are. But I came here not to deliver a lecture, but the forum's answer to your request. Hiermee ja, geen frisdrank meer drinken, ja. Ja, dan moeten we alle leuke dingen in het leven niet meer gaan doen dan. Ik drink al geen bier meer. En ik heb als substitute frisdrank, ja. Sharlayan will under no circumstances intervene in the conflict between Eorzea and the Garlean Empire. Ik vind het gewoon fucking lekker, man. Ja, precies dat. Het lost vrij letterlijk je glazuur op, ja.
May I ask for what reason the Forum has come to this decision? The final days spell the end not only for Eorzea, but the entire world. The final days? Pray spare me your hyperbole. This conflict is no more than the latest in a series of petty squabbles between yourselves and Garlemald. One in which Sharlayan will take no part. If the final days were truly upon us, we would know. Deze arrogantie ook. Father, you must ask the Forum to reconsider. Excuses. Dat komt ook door cola. You may feel safe on your little island across the waves. But if you imagine the Telophoroi will leave you be, you are mistaken. They mean to kill us all. Themselves included. Alphino is right. We have seen what the enemy is capable of, the lengths to which Hey, they'll gooi. go. Hoe is ie, jongen? This is no time to turn a blind eye. If Eorzea falls, so too will Sharlayan. Ja, So gaat if lekker, you man. Dit is truly met jou. love our homeland, you will join us. Now, before it's too late. Fernandes, ja, die zit ook I zo thought lekker, you man. knew better than to raise your voice to your elders. It seems I was wrong. Wrong to ever let you leave, Sharlayan. I consoled myself that your time abroad would instill in you some hint of restraint, of discipline. But I see now that Eorzea has made fools of you both. Weekje vrij, lekker aan Have you klussen in forgotten de why it woning. was that I Nice, so man. Wat ga je vehemently doen? opposed your grandfather's departure? For all his wisdom, his only solution was to go to war. Death, devastation, ruin. Even those who claim victory are scarred for life. What prize could ever justify such sacrifice? It is the duty of the learned to avert such tragedy. By fanning the flames of war, you forsake all you once held dear. Better to fight and fail than to wait for the axe to fall. To ignore the plight of those one might conceivably save is not wisdom, it's indolence. It is in your power to save us, refuse and you condemn us all. Nee, ik ga voor deze. Vloer eruit, inclusief kruipruimte, heb last van hoge waterstand en ben helemaal klaar met het volgen. Straks wordt er dan beton gestort. Oké, man, het is een grote operatie toch nog wel. I see your friend shares your misguided ideals. But unlike him, you should know better. By espousing such barbaric notions, you subvert the teachings of Sharlayan and place all we have worked for in jeopardy. Alphino, Alizé, as of this moment, you shall no longer bear the name of Leveilleur. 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 Dat is wel een mooie naam. What? Father! How you choose to live your lives is no longer my concern. If you wish to walk the path of ruin, I will not stand in your way. Deze man. Nul chill. Master Fortuno, while Sharlayan may have no intention of intervening in this conflict, we can still part as friends. Maar Will you not stay is het niet and bewezen? speak with us, that we might learn of Sharlayan's lijkt me hopes toch for the vrij morrow? logisch. Ik heb het ook gedaan aan de hand van de tip van mijn tandarts. Als je cola wil drinken, prima, maar doe het met een rietje. Het scheelt een hoop. I have said what I came here to say. Any further discussion would be meaningless. Father, wait! Don't bother, Alizé. How can you stand there and watch him walk away? How can you let this happen?
Oh, verkeerde. John. Copy pasta. When it came to the frequent intake of dietary acids, the study showed that the use of a straw did not have a protective effect. The study also showed that there is potential risk for greater localized erosive wear if the straw is directed at particular teeth. Nee, dat is bij mij niet, want daar let ik wel op. Rather than the back of the mouth. Oké, oké. Godverdomme, dreamkiller hier, die J-Diek. Oh. Het mag helemaal niks meer tegenwoordig. En de schuld van de Rabobank. En de Gelderlander. Ik wou net zeggen, dan staan zij ook aan een kant waarvan we nog niet weten wat ze aan het doen zijn. Hoe zit het dan met die spa en een smaakje eraan? Tast koolzuur ook niet je tanden aan? Weet ik niet. Het is in ieder geval niet goed. I've always wanted to visit Charlie and yeah, let's do it. Final Fantasy geen Forza. Hey, Forza ook binnenkort, man. 30 december om 12 uur in de middag. Een race op Silverstone in de McLaren 720S GT3. Dus zaterdag... Ja, dat is zaterdag toch? Ja, zaterdag 30 december. Om 12 uur. Forza Motorsport, ja zeker. Weet je, het ziet er misschien allemaal niet goed uit op dit moment. De wereld gaat eraan. Maar toch heb ik het gevoel dat we op het einde toch weer de dag weten te redden. Ja, GT-klasse. Ja, absoluut. Kijk, dan doen we nog even 1 dungeon. Gaan we 1 dungeon runnen. Gaan we nog ook wel even wat eten. Ja. Use. Well fed. Duty finder. En leveling dungeon. Fuck it. Let's go. Maar je bent van harte welkom om mee te doen hoor, de race. We hebben nu 14 man op de grid staan. Nou, hoe voller hoe beter. Dus heel erg veel zin in.
En 25 rondes is het in ieder geval. Yes, ben je nog live deze dagen? Ja, dude, tweede kerstdag, 12 uur stream. Gaan we geld ophalen voor het goede doel. Stichting Kika, Kinderkankerfonds. En dus alle donaties die hele dag, 12 uur lang gaan we streamen. Allemaal vette games. Hopelijk ben je erbij. En ja, dan gaan we er een mooie dag van maken. Dus ik hoop je dan te zien. Het begint om 12 uur tot 12 uur. Hartstikke mooi, man. Thanks. En nou, veel succes nog met je kerstcadeaus kopen. Ik ga denk ik onderweg ook nog even wat halen. Dan proberen we toch nog heel even een positieve spin te geven aan dit jaar, hè? Ja, het is de hele dag, Lily. Dus als je een uurtje vrij kan maken. En je kan altijd terugkijken natuurlijk. Nog 1 quest en dan is Shadowbringers uitgespeeld? Oh my god, waarom hebben we dat niet gedaan? Nu heb ik er geen tijd meer voor. Dat is nog 1 quest? Ja, die zal wel lang duren, of niet? Het is de climax. Ga je maar over je tijd, Lily. Het zou gezellig zijn. Yo, thanks Don. Ja, heel veel gameplezier. Gaat het Call of Duty worden. En wellicht tot tweede kerstdag, man. Een hele fijne dag en natuurlijk ook fijne dagen. Voor jou en de hele fam. Tuurlijk, en wipe his ass with a rabbit. Oh, kut. Ik loop de verkeerde kant op. Hier moeten we links, toch? Dacht ik. Ja. Yes, gezellig man. Hey, als je meedoet, we hebben altijd evenementen aangemaakt op in Discord. Zou je je dan heel even willen aanmelden voor dat evenement? Dan weten we namelijk precies wie er allemaal komen en hoeveel er op de grid staan straks. Dus alvast bedankt daarvoor. Om 12 uur starten we in de middag. Hey. Huh? Af en toe doet hij kut met dingen, man. Uiteraard in de middag, uiteraard. Maar misschien moeten we een keertje echt een nachtrace doen. Niet alleen in het donker, maar ook gewoon echt 's nachts. Uit de buurt blijven vooral. Deze dame. Doei.
Wie is hier fan van orgels? Orgels. Mooi woord ook. Orgels. Orgels. Dan spreek je meervoud uit van orgels. Het is niet orgels. Orgels. Dat zijn dingen waar ik over nadenk s'nachts. Orgelen. Holy shit. Kan ik van zo ver, joh? To the next one. Party. The Black Knight. Sowieso, dat schaakthema's wat tof. Now let's slay the son of a bitch. I'll cut you to pieces. Kom maar op dan. Show me what you're made of. Die was toch al aardig op weg, vriend. Hup, hup, barbertruc. No match for me. Bijna. Ja, dat is toch niet de laatste, hè? Dan moet er nog een stukje.
Face of the hero. Ik weet niet meer hoe die eindbaas hier gaat. Zijn dat met die paarden die je moet ontwijken? Is dat deze? Waarom krijg ik alle fucking loot? Ik heb niks gekozen. Boven op dat dek? Loot abandoned. Nou, kijk eens aan. Ja. Ik verst niet alles, maar ik heb ook nog niks überhaupt gedaan. I didn't cast my lot just yet. Ik hou het niet genoeg in de gaten. Dat is het ding, op PC is het makkelijker. Want dan gewoon even met je muis snel, tak tak. Maar hier sta je gewoon even een goede lange tijd stil als je dat even wil fixen. Terwijl iedereen altijd meteen door wil lopen, vandaar. Ah, het is wel deze, dus ja. Ik sta altijd achteraan, man. Altijd. Filthy rats! Be on with you! Where the fuck? And now the final cut! Wat ik doe? Moet ik die guy bezighouden? Ik heb echt geen idee. This shall be a mercy.
dat jouw tijd erop zit, vriend. Ja, dit is de laatste fight. Bam! Challenge complete, Dungeon Master. 500.000 XP. Bam, nog een challenge complete. 800.000 XP. Even kijken, hebben we nou vet shit? Ja, fuck deze shit. Pass. Ik heb het niet nodig. Pass. Fuck it, doe maar goed. Leave duty! Oké. Dames en heren, jongens en meisjes, ik ga er echt heel snel vandoor, dus het gaat niet een hele lange outro worden. Want ik ga kerst vieren met de familie. Ik wil jullie bedanken voor het kijken, voor de gezelligheid. Uiteraard ook voor de support wanneer je gesubscribed hebt. Appreciate it. Iedereen op Twitch, YouTube en Twitter. Thanks voor het kijken. Tot de volgende keer. Ik zie je later. Bye en fijne feestdagen. Natuurlijk fijne feestdagen voor het geval dat ik je niet zie. En voor het geval dat ik het nog een keer moet herhalen. Tweede kerstdag, 12 uur stream. Gaan we streamen voor het goede doel. Ik hoop dat je erbij bent. Tot dan. Ciao!